Dames en heren, Santana is bijna voorbij. Maar wat ik hier met willen doen, is dat je een beetje gaat springen. Met z'n allen. Dag hoor. Jazeker. Dag hoor. Maar man, ik wil die eigenlijk in de log. Dag hoor. Dames en heren, dat was een beetje rustig. Voor de tempel een klein beetje ophoren. Zeker wat klaver. Ik huur het niet. Zeker wat klaver. 1, 2. Dankjewel. Plezier is in de kantine.